Kunstenaar Paul Andringa heeft zijn atelier op een bijzonder plek. Namelijk in het Tjerkje van Raad. Sinds oktober vorig jaar ben ik hier nu als kunstenaar aan het werk. En ik vond die combinatie wel mooi van een atelier en dat ik hier aan het werk kan. Maar ook dat de kerk gewoon open blijft voor bezoekers. En gewoon passanten die hier toevallig langskomen. Hij is bezig met het project Loving You, Losing You. Het is een groot schilderij wat hier hangt. En dus met olieverf ben ik daarin begonnen. Mooie blauwe kleuren. En ook met inktpatronen. En ik heb daar een tekst in geschreven en dan een beetje raadselachtig. Dat je eigenlijk niet goed kan lezen wat er staat. Wat mooi was toen hij hier hing, is dat hij, en dat is een beetje het raadsel van dit werk, dat hij af en toe gaat tranen. Dan lopen bepaalde lijnen, gingen over dat doek lopen. Dat vond ik wel heel bijzonder. Ja, en hoe je dan bij zo'n idee komt, loving you, losing you, dat weet ik niet. Dat komt op een gegeven moment, ja, vaak op momenten dat je vaak in de rust bent. Dus dat vind ik wel mooi. En dat komt natuurlijk ook van het tranen, dat ik op een gegeven moment, dat doet je dan toch denk, ja, je soms tranen van verdriet en tranen van vreugde, beide heb je. Zo kwam ik op dat idee van die zakdoeken. En die heb ik gewoon zelf volgeschreven met die tekst. En sommige heb ik uitgevouwen, sommige hangen dan aan een krijpertje dichtgevouwen. Maar ik denk, ja, dit vraagt om meer. En, dus ik heb het eigenlijk opgezet als een soort community art project. En dat houdt in dat je eigenlijk het niet als kunstenaar alleen gaat doen, maar dat je ook mensen uit de omgeving erbij betrekt. In het publicatiebord hing je boekdoeken die mensen meenemen kennen om hun eigen creatie te maken. Dit moet wel in blauwtenten, maar verder mag iedereen zelf iets bedenken. Je kan er een tekst op schrijven, je kan er een tekening op maken, je kan erin knippen, wat je maar wil. En daarna kun je besluiten van of het komt helemaal zichtbaar te hangen. Maar je kan me ook voorstellen dat je denkt van nou, ik vouw hem helemaal dicht, ik stik hem helemaal dicht, helemaal met plakband. En dan kun je dat, wat je hebt gemaakt, aan een van deze twee stangen kun je dat ophangen. En dat kan ik voor diegene doen. Maar je kan het ook opsturen naar de kerk.